Nou, lieve mensen, ik ben zo een beetje benieuwd. Wat is uw reactie op dit lezen? Is er misschien iemand die niet bang zijn? Ja, is toch wat eerlijk, né? Ik vertel jullie wel, afgelopen maandagavond bij ons gespreksgroep lazen wij dit gedeelte samen. Ik vroeg hetzelfde vraag aan de groep. Ik vroeg de groep naar hun eerste reactie op dit verhaal. Natuurlijk komt zo een reactie, en dit is belangrijk, komt zo een reactie altijd vanuit een mengsel van, zeg maar, eerdere preken, eerdere ervaringen, eerdere herinneringen, oude gedachten, ja, die komt zo mee. Nou, ik vroeg, wat horen jullie? Iemand zei, mijn gevoel zei, deze Jezus is wel erg radicaal. En ander zei, ja, ik voel zo een lichte onrust. Ben ik misschien niet evangeliserend genoeg? Weer iemand vond dit allemaal nogal extreem. Ik dacht, ja. En onrealistisch. De leerlingen zijn nog maar net op weg. En nu moeten zij gaan onvoorbereid. Zonder uitrusting, zonder zak, zonder kleren, zonder stok. Zonder zekerheid. Misschien herken je dat in dit verhaal. Dit ongemak. Er is zo'n lichte spanning. Nou, wat betekent het dan voor mij? Hoe lezen wij vandaag, 2026, zo een verhaal? Want zo vaak horen wij als eerste wat wij moeten doen. En denk ik bij jullie ook, allemaal. Ja, wij moeten naar buiten, zonder mijn sandalen, zonder een stok. En iedereen gaan bekeren. Wat wij moeten doen. En dat vinden wij spannend. En in zo'n eerste reactie missen wij, geloof ik, de echte doel van dit verhaal. Zeg maar het speerpunt van dit verhaal. En dit speerpunt, waarom het echt gaat, is zo mooi. Het is iets zachts. Het is belangrijk. Iets die wij echt kunnen snappen. Vers 36. Jezus had geen zonnebril. Hij ziet de menigte. Hij kijkt hen aan. Niet als een massa, maar mensen, gezichten, levens. Verhalen. En het raakt hem.
Het raakt hem. In het Grieks is een prachtige woord. Een woord met zoveel betekenis. Dit woord is plangnitzomai. En die kennen wij eigenlijk, want het is zo met iets die je in het maag grijpt. Ken je het? Je ziet iets en het zo het raakt je echt. En dat was het. Je kent dat toch? Hij ziet en hij voelt. En dit is het punt van het verhaal. Echt niet de rest, maar dit, dat Jezus mensen ziet. En vanuit die bewogenheid, zei hij, de oogst is groot. Niet om mensen binnengehaald moet worden, maar om de nood, om de verlangen, omdat het zoeken naar echte leven, naar blijdschap zo mooi is, zo groot is. En mensen, dat raakt mij. Want als wij naar onze wereld kijken, onze kring, onze mensen, ook hier, ja, zien wij dan echt nooit pijn, nooit verlangen, eenzaamheid vragen? Nee. Onze wereld is niet anders als toen. Wij zijn niet anders. En stel dat jij werkelijk gezien zou worden, echt gezien, wat zou dan zichtbaar worden? Alleen de vriendelijke, sterke buitenkant? Of ook dat wat je zorgvuldig verborgen houdt? Dat, lieve mensen, dat ziet Jezus. En dan zendt hij zijn leerlingen uit. En hij rust hen toe met wat echt nodig is. En hoe zendt hij? Met lege handen. Kwetsbaar. Zonder tas, zonder geld, zonder reservekleren. Gewoon zoals zij zijn. Zonder masker, zonder ingestudeerde antwoorden. Zonder de belast van dogma en verwachtingen. Hij zendt hen uit doodgewoon bij anderen te zijn. Dat doen wij. In zijn boek, in het Engels is het The Winter of Our Discontent. In het Nederlands met de titel Wintertij van Tegenzin schrijft de auteur John Steinbeck een zinnetje. I wonder how many people I've looked at all my life and never seen. Ik vraag me af hoeveel mensen ik in mijn leven heb aangekeken zonder hen ooit echt te hebben gezien. Jezus heeft het niet over gezicht te herkennen, maar om werkelijk mensen te ontmoeten. En zo vaak zien wij rollen, categorieën, aannames. Wij zien een leraar, een kassier, een buurman, een vreemdeling.
So vaak sien wy ons beeld in iemand anders eerder dan die mens self. En so word vertroudheid 'n vervanger vir aandag. Werklik sien, vraag, aanwysigheid. En dat is die bedoeling van Jesus. Hy vraag dat wy van ons verhale en vooroordele laat ruste. Dat wy besef iedere mens, dat iedere mens 'n binnewêreld draag dat grootendeels verborgen is. Angst en hoop, verlange, tegenstrydighede, ongebore moontlikhede. En het pynlike is, wy kunnen jare naast iemand lewe sonder hem ooit echt te ontmoeten. Wy kunnen feite kennen, maar vreemden blijven voor iemands ervaring. Wij kunnen zelfs vreemden worden voor onszelf. Maar in het best ligt ook een uitnodiging. Zien is geen blik. Zien, Johan, is een oefening en aandacht. Daarom vroeg ek jou naam, hoor. Een oefening en aandacht. En dan word dit verhaal een vraag. Wie ben ek? Welke name voeg ek tot mezelf toe? Christen of niet-christen? Atheïs of buitenkerkelijk? Volgens dit verhaal, Mattheüs 10, zijn wij allemaal, ongeacht welke naam wij toevoegen, wij zijn een lichtpunt en een ontmoetingsmoment waarin de anderen kunnen leven. En zo zendt Jezus zijn leerlingen, niet als experts, niet als overtuigers, maar als mensen die zien, die aanwezig zijn, die vrede brengen, helen waar het kan, help waar het nodig is. En dat de 12 bij name genoemd wordt, betekent, geloof ik, dat het niet alleen voor hen gold, maar voor ieder van ons. Dat ben jij. Dat ben ik. Ik sluit met een verhaal. Jammer, maar dit is zo een beetje van een persoonlijke verhaal. Maar nou mag het misschien ook vandaag. Misschien heb jij het vaak ook meegemaakt, dat jouw aanwezigheid echt een verschil maakt. Onverwacht, onvoorbereid, bijna achteloos. Met een woord, een blik, een gebaar. En dit verhaal deel ik uit mijn eigen leven. Een verhaal dat mij is altijd bijgebleven als een stille herinnering aan hoe juist het onverwachte moment leven kunnen geven. Mijn laatste 3 schooljaren bracht ik door op een jongensschool, Grey College, in Bloemfontein. Ja, wij waren jongens die altijd wel en waren voor een praatje met een meisje. Nee? Dat kan je denken. Een jongensschool, ja, altijd op zoek naar een meisje. En zo in een decembervakantie, vlak na mijn eindexamen, ging ik met mijn ouders naar de Zuidkus van KwaZulu-Natal, net voordat de universiteit zou begonnen. Ja, dat was echt net voordat ik Linda ontmoette.
En elke ochtend rende ek over het strand, so in 5-6 kilometer. Een ochtend, toen ik langs een groep rotsen rende, zag ik een meisje zitten. Dat weet je al. Ik zag een meisje zitten op de rotsen. Ja, zij was wat ouder dan ik hoor. Ik rende door, maar op de terugweg was hij er nog. En zoals dat gaat, en op die leeftijd liep ik naar haar toe. Goedemorgen, zei ik. Mag ik naast je komen zitten? Ja hoor, antwoordde ze zacht. Mijn eerste woorden waren eenvoudig, bijna kinderlijk. Wat een prachtige dag. Ik zou natuurlijk kunnen zeggen, wat een prachtige moment, maar dat zei ik niet. Wat een prachtige, want het was ook een mooie dag. Wij praten wat, niet bijzonders, en daarna ging ik verder. De volgende ochtend ging ik weer hardlopen. Waarom? Weet jullie wel? Ga ik weer hardlopen. En zij was er. Ik rende niet eerst verder. Ik ging met eind naar de rotsen. En naast haar zitten. En lieve mensen, ze kijkt mij aan. Ik onthoud het zo goed. Ze kijkt mij aan en ze zei. Weet je nog wat je gisteren als eerste zei? Jij zei, wat een prachtige dag. En toen vertelde zij haar verhaal. Het was grensoorlog in Zuid-Afrika. Dat haar verloofde 2 weken eerder was omgekomen in de oorlog. En dat sy gisteren precies daar op de rotsen had overwogen om de zee in te lopen. En dat mijn achteloze woorden, wat een prachtige dag, haar op dat moment hadden vastgehouden. Haar ogen openden voor het mooie van het leven. Nooit had ik kunnen vermoeden dat zo'n onschuldige zinnetjie van een jongen die eigenlijk maar naast een meisje wil zitten, dat zo'n onschuldige zinnetjie een levenslijn zou zijn. Sindsdien weet ek, geloof ek, ons meest eenvoudige, onvoorbereide woorde kunnen dragers zijn van licht en leven.